Het wordt maar weer een donkere dag hier. En morgen zal het net oors wezen. De komende dagen nog altijd geen echt winterwaar. Maar er stiert wel wat winter aan te komen. Ik zet het op mijn richtje. De verwachting van joen en vannacht. Joen en vannacht bewolking, wat ruim, wat lichte ruim, wat stoorruim, kans op mist, dampbaar, een waarschuwing voor het verkeer en een hege temperatuur 5 of 6 graden. De wind uit het zuidwesten waait in het kustgebied matig en vrij krachtig. En dan terug naar morgen. Morgen beginnen we nog maar die kans op dampbaar of mist, maar verder zie ik bewolking. De zon komt er net aan te pas. Droege periode, maar ik werd eens even wat lichter ruim, op lichte stoorruim. En de temperaturen binnen heeg 8 of 9 graden. En de wind nog altijd nu het zuidwesten waait en die is matig en vrij krachtig. Zetten we terug naar morgen en morgen nacht, dus even wat lichter ruim. En dan komen we op Waasje uit, dus het fruitsjoch. Waasje en Tongensje, 2 dagen met zo'n zon of 8 graden. Hege temperaturen nog altijd. Ruim, lichte ruim, soms even een droege periode. 2 wierte dagen steeds maar vochtig waar. En dan komen we op vreed uit, misschien wel eens even wat zinnen. Ik nog een buiken, hoe daar is 6 graden. In de nacht om erbij 0 en kans op een sneeuwbuiken. Het weekend, ja, ik denk temperaturen krijgt boven 0 hoe daar, maar in de nacht een frost. En of dat ik terugzet, we met hem aan. Maar weer even in het waarsje.